Ik ben ik heb het dan verder aan niet wat zien. Oké. Ja, we hebben laatst zo'n spektakel gehad. We gaan nu verder kijken naar Enjoy Weekend, het laatste Enjoy Weekend trouwens. En dat is het weekend voor de zomerstop. Ik hoop dat jullie allemaal komen naar Enjoy. Het kan 5 of 27, geloof ik dat het C1 heeft. Dan hebben we ook nog deze zaterdag sta ik om 2:45 bij Music Soul House in Zoetermeer. Onze trainer met een nieuwe band. En ik krijg jullie ook vast nog wel een keertje een fotootje van te zien. Of een klein filmpje natuurlijk, er wordt vast wel een keertje iets opgenomen. Nou, ik hoop dat jullie dat allemaal gaan bekijken later. En ja, voor de rest nog niet echt veel meer te melden. Hartstikke bedankt voor het luisteren.